Geen huisdokter en geen dokterswachtauto meer in de nachtelijke uren. Het zou hier in Dokkum en omkrieten. Samen eens de vierheid worden kennen. Vanaf december van 2024 en 1 januari 2026 wil Dokterszorg Friesland bewijzen van proef ondergaan om de werkdruk bij huisdokters te verlegen. En de politiek die begrijpt er helemaal niet van. Wij binnenkrijgt in de gemeente hebben wij de visie Zorg en Wolwezen vastgesteld. In heel anno-verband is dat vastgesteld. Daarin dat betekent dat ik meestal met lange thuiswijn, ik ouderijn, lange thuiswijn bloed. Ik de ouderijn met een grotere zorgvraag. Dus de zorg, de 24 uur zorg tegenbij, dat lijkt het ons een noodzaak. Dus wij schrokken daar enorm van. Ook inwoners binnen verbjusteren over het plan. Dat vind ik jammer. Ja, dat is heel jammer. Alle ouderen die erachter denk ik. Ja. Dus dat is net zo leuk. Nee. Dat wordt hier mooi. Hier mooi horen, er steeds bij. Wij stenen voor onze inwoners en onze regio, onze achterland, dat telt ik. En wij krijgen nu wel eens een beetje het gevoel dat ja, de meesten in de stedelijke gebieden, die hadden voorzieningsaansten nog wel. En de meesten die in het achterland wonen, die hadden de voorzienings net. Het plan is nog net definitief, al is het al wel communiceren naar Bigelieks de gemeenten. Maar het RIVM, ziekenhuizen, meldkamers en ambulancediensten moeten alle nog schienen letten over het plan. Dus hoe zorg je dan in de toekomst om dat je nachts net de dokter mee bij je kent? Ja, je kent de dokter wel bij je, maar die komt er mee. Nee, no, dat is net mooi. Maar dat is even een passen, maar dat is net mooi. Nee, als het spoed is, dan mag je zo gauw mogelijk een dokter hebben. Medio Takom hier zal er helderheid wezen over hoe het nou verder komt met huisartsenzorg in het donker.